zijn. En ja, dat kan beter. Een hele goede morgen allemaal. Morgen! Dank jullie wel. En welkom hier bij de oefening. Mijn naam is Manus, een van de verzorgers van de visie die ze zwemmen. En waar ik de aankomende paar minuten bier op ga vertellen. Alleen, ik ga ze niet voeren. Dat mogen jullie zelf doen. Als je leuk lijkt, kan je bij mijn collega een potje doen kopen. Kost wel 2 euro. Krijg je een hele mooie schelp bij. Een echt zo'n Jacobschelp. En die mag je gewoon houden. Dan heb je gelijk een mooi souvenirje. Met erop verse Hollandse granalen en 2 stukjes makreel. En ik heb gewoon zelf de haaien erop gevoeren. Alleen wat ik er wel bij moet vertellen. Voer ze niet uit de hand. Want het mocht vroeger wel hier, alleen toen hadden we geen kalhaaien rondzwemmen. En een kalhaai, ja, is de grootste haaien van de Roggerif. En die hebben toch wel scherpe tanden. Dus daarom, voer ze liever niet uit de hand. Leg het voer gewoon in het ondiepe gedeelte van de Roggerif. Dan kunnen ze het goed vanaf eten. En er komen ze weer dichtbij. Maar nogmaals, niet uit de hand. En dit zou bestart zijn, nog in het voeren. Voor degenen die voer hebben, dan ga ik nog meer vertellen over de Roggerif. Want de Roggerif is een hele bijzondere plek op het dolfinarium. Want alle dieren die hier zwemmen, die komen gewoon voor in onze eigen oorzijn. En je kan ze niet gezien bij ons, je mag ze hier ook eens aanraken. En daar ben ik ook benieuwd naar. Wie van jullie is het al gelukt om een eigen rog te aaien? Hier zie je vingers. Hier ook. Hier ook. Ah, dat zijn er genoeg. Heel goed, heel goed. En hoe voelt het dan? Ben ik wel benieuwd naar. Wat hebben jullie gevoeld? Wie heeft stekelen gevoeld? Stekelen hoor ik heel vaak. Ah, hier ook. Riem. Vind ik ook een hele goede riem. Glad. Wat dan meer? Hier. Zacht. Glad, riem, stekelig, allemaal verschillende antwoorden en het is allemaal goed. Want we hebben hier namelijk 5 verschillende rogsoorten die toch wel allemaal anders aanvoelen. En dan eerlijk zeggen, waar is er zo iemand toch wel een klein beetje bang van de haai van de rog? Dat wordt best wel vaak, het is een heel enge verhaal van haai en rog. Ja, hij zit al wat vingers, hoeft echt niet. De haaien en de roggen die hier zwemmen, die zijn absoluut niet gevaarlijk. Want deze zijn niet giftig. En de roggen, ja, die hebben ook echt geen scherpe tanden. En dat te laten zien, daar heb ik gewicht mee gedaan van de roggen. Na de presentatie, dan loopt nog een rondje om de roggen heen. Kun je erbij bekijken. En als je het leuk vindt, dat mag je zelf voelen. Zoals jullie zien, ze hebben echt geen scherpe tanden. En deze tanden, die mag ook wel maalplaatjes doen. En dat is een kleine schaalelementen van maren. Zoals krabben, genaren en ook kleine vissoorten. Alleen naast roggen zwemmen hier ook nog 3 soorten haaien. 2 van die hebben eigenlijk een beetje hetzelfde gewichtje als dat van een rog. Maalplaatjes. Alleen ik heb jullie ook verteld. We hebben met de kalhaai moeten zwemmen. En ja, die heeft echt wel een soort gewicht. Maar die mag je gerust aaien. Alleen wat je absoluut niet moet doen, dat is een wasbak. Want als je dat doet, ja, dan kunnen ze echt bijten. Alleen dat geldt voor alle vissen die zwemmen. Je mag ze hier ook wel aaien. Behalve daar, niet in de kamer. Alleen je moet ze echt niet vastpakken of uit het water halen. Want dat vinden ze echt niet fijn. Daarnaast haal je er nog een. Heb je nog heel veel andere vissen rondzwemmen. En sinds kort heb je nog zeepaardjes. En de zeepaardjes, ja, die zwemmen natuurlijk niet in de Roggerif. Maar wel daar. In het Noordzeelaboratorium. In het middelste aquarium, er hebben 6 baby zeepaardjes. Zeker het waard om even te kijken. En naast baby zeepaardjes hebben we ook baby haaien, baby roggen,
En in het aquarium, dan denk je van zulke zakjes. Die zien er zo uit. En ik ben benieuwd, wie van jullie weten wat dit zijn? Dit is van de rog. En deze van de haai. En het heeft iets te maken met de geboorte. Zeg maar. Eitjes. Heel goed voor jou. Zo ziet er nog eieren uit. En deze van de haai. En deze, die zijn al uitgekomen. Alleen in het laboratorium, dat is daar dus, naast de babyzeepaardjes, daar hebben we nog volle roggen en haaieijs liggen. En die zien er heel bijzonder uit. Zeker van de haaien. Die zijn heel voorzichtig. En als je er goed kijkt, in het eitje, dan zie je dat zelfs een klein babyhaaitje bewegen. Maar, om kleine babyhaaitjes en roggen te maken, daar heb je mannetjes en vrouwtjes voor nodig. Denken jullie dat deze hele grote rok hier boven het water een mannetje of een vrouwtje is? Wie weet? Wat denk jij? Een mannetje? Ook een mannetje? Ja? Vrouwtje? Ja? Vrouwtje? Hier zie je nog mijn vingers. Ik ga je met je helpen. Het verschil dat je ziet bij de rog, of het een mannetje of een vrouwtje is, dat zie je naast de staart. Tot halverwege aan de staart. En dat is een hele belangrijke. Ongeveer hier. En het mannetje dat heeft iets wat een vrouwtje niet heeft. En op zich is dat niet zo bijzonder. Alleen bij de rog heeft een mannetje en twee. En ze lijken een beetje op zich haar. Kijk goed. Geef me nog een centje. Maak je keuze. En we gaan beginnen. Wie denkt dat deze grote rog verruimd is? Wie is deze vingerman? Voor een vrouwtje ga ik hier beginnen. De eerste. 1, 2 voor een vrouwtje. 3. 3 voor een vrouwtje. 4. 5. 6. 6 mensen die denken dat het een vrouwtje is. En wie denkt een mannetje? Hier beginnen voor een mannetje. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ja, dat is wel duidelijk, hè? De ruime meerderheid hier in de mannetje. En dan is hartstikke. Hartstikke fout. Ah. En ja, 6 mensen hadden het goed. Het is echt een vrouwtje. Ik zal het even beter uitleggen. Een mannetje zocht. Hij ligt echt naast zijn staart. Tot halverwege aan zijn staart. Daarin zijn slagpaden liggen. En die worden ook wel klaspers genoemd. Dus dan zie je een rog voorbij zwemmen. En we hebben genoeg. En het lijkt er misschien een klein beetje op. Dat naast de staart. Hier aan twee van die extra staart hangen. Dat eentje. Het is een mannetje. Dan mocht het zijn dat jullie vragen hebben. Stel ze gerust. En je loopt nog een rode koeder op erin. Maar wie denkt eentjes? En het gedeelte van de rof dichtbij kunnen bekijken. Je zit er mooi te voelen. En nogmaals, lijkt je leuk om zelf daarmee de rof te voelen. Dan en dan.